Goeie, dit is het Oorlog Journaal. Je hoort weer met 2 reportages. De ene over Master en Margarita, het stuk dat theater dit hier op Oorlog brengt. En de andere over Nienke Laverman. Ik ben hier op de Wilhelmina, dat is een verbouwde viskotter en die is van Piet Greven uit Gautum. Hij is hier maar nog te zien opstappers, de hele week op Oorl. Daardoor haast meer, eerst theater. De onrif van Master en Margarita, het stuk dat theater dit hier op Oorl brengt, wie dreig. Het moet dan ik wel iets wonderhieten dat het geslagen is om deze monsterproductie op het niet kleer te krijgen. Schoenen, schoenen, mooie schoenen, jurken, rokken, vloezen, stoffen, tassen, panties, kousen, hoeden. Wie maakt me los? Mooie spullen, crèmes, parfum, pak van alles, pas van alles. Mooie spullen, crèmes, parfum, wie maakt me los? Ja, da, het is... Master en Margarita is een stuk baseren op een boek van de Russische schroever Bulgakov. En inderdaad, het is een lieds wonder dat dit stuk naar de decorbrand toch nog op Oerl stiet. Maar er weer nog een lietswonder. Namelijk dat actrice Nienke Heeg kwartlien een zoene zoon op een vrouw zette. Maar dat had haar net zin om mee te spelen. Ja, ik ried het net echt om, hè, oren met me, maar het is wel heel... ik doe het zelf heel graag. Ik vond het echt zo'n koze maar de kift mooi te spelen. Een muziektheaterproductie. En het wie een gok en ik van tevoren zei, als het fysiek net slaget, dan houdt het op. Ik heb geluk gehad dat ik een hele goede bevalling had en dat het mijn Boris heel goed gaat. En dat is met mooi woer en dat we hier in een huisje zitten. Eigenlijk alles zit ontzettend mooi. Vrij, ruk me los, ik scheur de kleren van mijn lijf. Ik vlieg hoog boven Moskou, ik ruk me los om jou. We zien elkaar om middernacht, om middernacht met volle maan. Ik ben niet gewend alleen te zijn, ik moet leren leven of dood. Theater had deze keer de gearworking zocht met de fanfare punkband De Kift. Dat levert een verrassende combinatie op, maar ook een orenwerkwijze voor beide partijen. Ja, best wel soms bezig met hele precieze afspraken. Als die een keer heeft hij binnen weer alle vrijheid en wist hoopst ik punk. Nee, hij is echt gekleurd. Ja. Een bandje die wil rocken en die wil rachen en van nou kom op en we hebben hem nou geen. En theater is daarin heb het idee soms wat trager. Wij moeten nog een keer er doorheen en nog een keer oud praten en wie die nou precies werd dat. Dus dat veelt een skofke als beperking, zeker voor een punkband. Kijk me aan. De moed van de man met de diepe inname kunnen houden op het moment dat hij zijn schoonzus verkrachtte. Ik doe niet best. Koningin. Ik sluit jou in mijn het brede verkrijfter. Mij al jouw frustraties en wanhoop. Tamara Skoppert speelt Margarita, die haar leven zo saai vindt dat ze een pact sluit met de duivel. Margarita kerst als hillig sjen, maar kerst ik als duivel sjen. Ze zei ik over haarzelf van al dat verdriet waard ik een heks. Daarin zit voor mij het duivelse wat elke nien in hem had. En dat vind ik mooi aan dit verhaal, dat het goede en het slechte zo vreselijk dicht bij elkaar zitten in een persoon. We binnen hier te gast op de Wilhelmina van skipper Piet Greven van Ljouwert. Pindasaus scheppen we nou zelf? Ja. Hey, deze boot is van die. Ja, Binnen het al je vreun kunde of is dit een... bekenden, vrienden, nou collega's ontbreken op dit moment misschien wat, maar die ben er ook meestal wel bij. En het is zo in deze hele periode komen en gaan van mensen. Iedere dag komen er wel weer een paar bij, verdwijnen er wel weer een paar. Oké, want je bent hier net al je tagelijk komen. Nee. Ben je hier tongers hierheen komen? Ja, we zijn hier met de hele club, een man of 12. Donderdag ben we hier komen, en donderdagnacht, donderdagavond ben we hier naartoe varen. Het weekend waren we hier met z'n allen. Nou, en de eerste die ben gisteren alweer verdwenen. Vandaag alweer een paar erbij.
Morgen komen er weer een paar. Zo gaat Dat het is heen. gewoon een wisseling aan de Ja, groep. dat wisselt hier gewoon steeds. Opereer je nou? Ik als groep ging je nou machinaal naar de vaststelling? Nee, zeker niet. Dit is een beetje het gemeenschappelijke hier aan boord. We eten met z'n allen, we slapen hier met z'n allen. We ontbijten hier 's morgens met z'n allen en verder gaat iedereen een beetje zijns weegs. Hoewel we wel met elkaar optrekken hoor, dat wel. Maar niet iedere dag. Iedereen moet het voor zichzelf maar een beetje uitmaken. Wat is het bijzondere van deze onderneming? Nou, de sfeer van het eiland, de sfeer van de haven. Als je hier aan boord staat, aan dek staat en je kijkt om je heen, ja, dan is natuurlijk al die schepen. Het is ook een dorpje op zich, een drijvend dorpje op zich. Dus de sfeer van de haven is hier wel heel erg aanwezig. En dat trekt iedereen wel aan. En gewoon met z'n allen iets doen. Het is altijd een gezellige boel. Klikt altijd wel. Dus ja, het eiland, Oeral, al die dingen met elkaar. Dan bleef je nog de hele week, maar de hele club? Ja, zeker. We zijn hier begonnen om eens een enkele dag, toen nog eens een paar dagen. Maar dat is zo mooi, het heeft iedereen heel goed te pakken. Dus we zijn hier echt tot de laatste dag. Nou, een hele gezellige week en mooi water wens ik. Ja, zeker wel. Oké, dankjewel. Hij staat erop. Ja, dat kom ik. Zangeres Nienke Lavermond die stiert het hier op Oeral met een lieds- en teamconcert in de Bosk bij Vermeeren. Voor het eerst met een gitarist en een harpiste. After all that has been said and done, I won't ask you where you're going. Don't keep in touch, I don't miss you much, except sometimes early in the morning. Hoe gaat het met jou? Het gaat goed met mij. Ja, nou ja, leuke dingen. Op het moment leuke projecten. Zoals dit wat ik hier op Oeral doe, is mijn harpiste dus ondergang, Astrid Haring en mijn gitarist Bart Veenstra. Ik wil heel lang iets met harp en ben gewoon maar eens begonnen. Maar kennismaatje van wat ken je maar het instrument, hoe klinkt mijn eigen versjes daarmee. Maar ik kom eens om wat nijmateriaal uit te proberen, wat bestaande noemers, Engelstalig. En ja, dat is wel heel leuk. Esperanza o con pena en los campos de Achera yo he visto a la luna buena besando el cañaveral. Yo he visto a la luna buena besando el cañaveral. Ik heb dan zo'n listje, maar noemers, weet je wel, dingen opschrijven. Oh, dit is nog eens een leuk nummer om te jongen. En er staan wel een soort eigenlijk vrij duistere noemers op. Van Nick Cave, een soort is van noemers die dan aangaan hoe het moment waarop iets wat ooit leefde wie omslacht in haat en dus zelfs in moord. Eindige keer natuurlijk van die moordlieden schreeuwen. En dat vind ik wel interessant gegeven hoe dat in de holle bij mensen soms gewoon omslaan kan en hoe dicht het dan bij elkaar uitleefde en haat. Dus daar heb ik nou een heel programma maken. Er zitten 3 moordlieden in, dus 3 moorden pleegd in het programma. En daaromheen zo'n lieden die hoe leefde gaan, hoe het leven gaan en ik hoe de deel gaan. Dus zo. I can't get down and I won't get down and stay all night with thee. For the girl I have in that merry green land, I love her better than thee. And the wind did howl and the wind did blow, la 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 la, la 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 lee. A little bird lit down on Henry Lee. Wat is die verder mooi? Nou, dat is dan iets dat liet ik wat komen. Zeg maar. Ik wil heel graag een cd-maatje met de harp een grote rol spelen. Maar hoe en wat dat precies wordt en maar wat van noemers, daar wil ik eigenlijk nog even wat langer over nadenken. Dus ik kan dan net zeggen van dat is de roen hier of zo, dat weet ik nog net. Maar in ieder geval is dat wel een nieuwe richting die ik op wil. En dan ik weer wat de lietsere versjes, intiemer sound. Ja. Dit weer alweer. Morgen dan ben we weer bij een vaststelling die het maken is naar verhalen van Skielgers. En we zullen naar Ernst Langhout in Simaden, die ben hier ik. Bedankt voor het zien en nog een hele gezellige jong. Home I like to be, home for a while in the old country, where the oak and the ash and the bonny rowan tree are all growing free in the North Country.